nog wel in dat alles zang is gij, dus wie ze het wilt of wie ze het huis gedacht. En ik begreep al best dat steeg het niet meer weet wie het nu is niet wat zich verwacht is. Dus om nu in en telkens 10 of 11 en wie hou vol, hou vast, er is altijd nog mijn einde die ik vast en nog altijd mijn schouder dat ik graag houd, al is het maar forever. Het is geen geheim dat bijna iedereen vooral naar zichzelf en niet naar een ander kijkt. En ik begreep al best dat dat natuurlijk liegt, dat sticht nu maar wet wat sticht nog kens bereiken. Dus om nu in en telkens 10